We lopen er nu langs. Ja, maar de eerste was niet. En daar had ze dus. Dus we zitten heel naar en afkomstig en mij en zo zit het. Dat had ze gezegd. Dus dat is heel maar dan moet je maar een beetje uitleggen voor je ook. Dus in de week dat jij weer vertrekt, zal ik een langere dag gaan. Dus ik ben nu van 8:10 tot 12:00 geweest. Ja? En we praten erover met de fase. En de saniteit ermee. Ik ga er niet aan over. Ja? Heel lief. Goeie reis. Ja. Oh, Ingmar. Sophie had thuis nog gegeten. We hadden nog thuis gegeten. Dus thuis nog doorlachen. Ja? Oké. Ja.
De Intercity naar Schiphol, Leiden Centraal en Den Haag Centraal van 12:50 vertrekt van spoor 4. Duivendrecht, station Duivendrecht.